even naar de bar. Er zitten Hilly en Johannes en die binnen van de Big Band Q. Die winnen gelukkig dit hier bij mij te gast. Die de presentator, die wie een fantastische optreden trouwens. Ik ging ook nog deel van uitsturen op televisie bij deze. Maar je hebt een feestje. Ja, dat klopt. Vertel. Wij hebben een hartstikke mooi feestje. Kijk, zo verkoop je dat. Wij hebben komende snij hebben wij een feestje, want Q bestaat 20 hier. En wat Jitje is trakteert. Ja. Dus wij trakteren de mensen om een hartstikke mooie voorstelling. Maar heel bijzondere gasten. Heel bijzondere optredens. Er is wat te zien, er is wat te beleven, er is vooral wat te jaren vanzelf. En ja, er zit zoveel in dat je denkt, hoe past het in hemelsnaam in je voorstelling? Ja. Ja, dat doen wij elke vrede mee. Je proppen. Dat krijg ik net met Kim. Maar, Nou, zo wat, ja. hoe lang zit je al bij Big Band Q? Ik zelf 12 heel hier. En doe spelest? Saxofoon. Er zit een, ja. Alt sax. Oké. En er zit een trompetist naast je. Er zit een trompetist naast me. Dag Johannes, hoi. Hey, en ik nog vastzitten ook. Ja, dat ik nog, ja. Ja. Wat een leuke speelvergadering. Nou, ik speel heel even. Ja, ik speel heel even. Maar het moet gebeuren. Ja, hoe lang zit je al bij de Big Band? Nou, weet ik al niet. Ik denk haast wel 15 jaar. Het zien je 15 jaar, denk ik. En altijd trompet spelen? Ja, altijd trompet spelen, ja. Ja, klopt, bij de Big Band. Ja, daar zit ik. Ja, trombone, dat kan ik net blazen. Het zou mooi wezen, wat een mooi instrument, maar dat kan ik net. Ik ga een speling gewoon. Ik vind het fantastisch. Ik ben echt van een hele hoge kwaliteit. Maar Stijn, dat feestje, maar wat ging het aan? Nou, toen had ik besjocht met weer om te worden hier. Net alles wat we toen spelen hebben, maar op verschillende muziekstijlen. Er zijn doensters erbij, er is filmprojecties erbij, er zijn zangeressen. Dus het wordt hartstikke leuk. Het wordt hele bekende muziek. Nummers wat een open radio is. En er zijn muzikale, echt big band jazz stikken. Die brengen we naar voren. En die zetten we zo goed mogelijk voor. En brengen heel interessant om dat te luisteren. Dus gewoon, elk nummer is oors. Dus gewoon in die momenten vervelend. Een pro-oefenen dus. Een heel soort oefening. Ja, dat zou ik zeggen. Dat zei jij, dan gaan we wel even de puntjes op zetten, maar nog niet. Ja, toch wat er hasbedel voelen, letterlijk. Ja? Dat kan ik je vertellen. Of jou roeren repeteren, krijgen ze een snijt mee. Hè? Dat we alle groepen even de gast hier en alles even een troor aan binnen. En als dan naar jou roeren big band spelen, dan best heel Liet dat er dan een trede helte besteedt. Precies, ja, dat heeft wel helemaal goed. Wat voor special guests zijn? Hele special guest. Maar dan denk ik op een heel speciale manier. We hebben bijvoorbeeld Pieter Wilkes. En dan denkt iedereen van, nou, het Friese repertoire en de knoopjes in de dikskiep komen we voorbij, maar niet ervan. Komende snij zong Pieter Wilkes Frank Sinatra. Nou, dat is wel eens even heel wat oors. Ja, ik ben een Frank-liefhebber, hè? De Frank Sinatra-liefhebber. Nou, als jij dan ook naar een Pieter Wilkes liefhebber bent, Ja, nou, hij is je vermik ik nog. dan is de ideale combinatie vanzelf. Voor de rest hebben we zangeressen. Dat ben, maar ik even spieken, ja, want ik ken alles uit de Holland. Jitske Draaier en Gesine van der Zwaag. En die zongen te Jeremiah's Verste, jongeres Jannie Brandsma, hele mooie dingen. Maar we hebben bijvoorbeeld Marieke van Dijk. Marieke van Dijk heeft vroeger komt uit Wiekel, heeft vroeger bij Q spelen. Is daarna studeren gegaan op het conservatorium in Buitenland, in New York, onder andere. En zij gaat back to her roots. En komt u net al in de soleren. Maar ze had ik speciaal voor Q een stuk skreun en dat gaat snel in de première. Wauw. Ja, wauw. Te gek. Helemaal te gek. Snij een beetje, waar precies en hoe laat begint het? We beginnen niet wat draaien middags. Het is in Theater Snits. In het Grote Theater, Grote Zeel. Ben er nog kaarten? Er zijn nog kaart, maar meestal moet wel rap wezen, want het is samen op. Ja. En net alleen de familie of vrienden, gewoon als je van muziek hoort, hele goede big band muziek, met een speciale gast, dan kun je hem direct nog in. Ik neem gewoon op de site van Theater Snee, kun je hem krijgen. Ja, theater. En Oorzone Zeel nog. Maar dan kun je het beter in bestellen van tevoren. En deze big band, misschien wat flauw, maar levend, heel erg levend. Begrijp ik ook. Er komt nog wel 20 hierbij. Ja, er komt nog 20 uur bij, dat denk ik wel. Het is altijd wel even een goedje best waar je met wel even vergaderen en de goede dingen even bedenken. Want dat gaat net al even zelf. Maar goed, het is zo fantastisch om met zo'n club te spelen. Het zijn hele goede amateurs, maar ik zie het eens te tellen. Ik denk 50% is professioneel muzikant, dus big band. En 50% goede amateur. Dus dat is gewoon een puntje van de stoel de hele tijd. Want dat niveau is heeg. Gefeliciteerd. Lokwensk bij het jubileum. Proto precies snijden een beetje. Of de familie tak komen, ik nog even een fragment van je meer. Maar in ieder geval snijden een beetje net stenen naar erheen, toch? Oh, zij is het. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. I'm feeling fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree,
It's a new dawn.